Die Scherp Gur van Uren in Oud-Werpselen hing in de Oogtendelijk van Versailles, toon de hertog van Saint-Simon de deuren van de koninklijke vertrekken, opende op in winter Ooktend in Sep. Wat hij aantrof was niet alleen in koning, maar in scène die voor altijd zijn begrip van absoluut macht en menselijke degradatie zou definiëren. Lodewijk XIV, de zonnekoning, zat op zijn geperforeerde stoel te defijseren, terwijl 3 van zijn belangrijkste ministers naast hem stonden, diep ademhalende walgelijke geur die van het koninklijke lichaam uitging, alsof het zoetste parfum van Frankrijk was. En dat was niet alles. In de schaduwen van de kamer, nog gedeeltelijk aangekleed, stond de gravin van Montespan, de vrouw van een van de aanwezige ministers, haar blonde haar warrig en haar jurk opengescheurd, wat onthulde wat er slechts enkele ogenblikken daarvoor had plaatsgevonden. Deze scène, in verontrustende details beschreven in het geheime dagboek van Saint-Simon en later bevestigd door de memoires van de Marquise de Dango, was geen geïsoleerd incident. Het was in feite het hoogtepunt van een systeem van vernedering en psychologische dominatie dat de zonnekoning zorgvuldig had opgebouwd gedurende tientallen jaren, waardoor het meest grandioze hof van Europa werd veranderd in een toneel van perversiteiten en absolute onderwerping. Om te begrijpen hoe Lodewijk XIV zo'n totale en vernederende controle over de Franse adel kon uitoefenen, moeten we teruggaan naar het moment van zijn kroning, toen hij nog een stralende jongeman van 23 was, vol schoonheid en ambitie. In festienhafte season, toen hij de absolute macht overnam na de dood van kardinaal Mazarin, was Lodewijk de personificatie van koninklijke majesteit. Zijn blauwe ogen schitterden van een wrede intelligentie, zijn bruine haar viel in perfecte krullen over zijn schouders, en zijn rechte houding straalde een autoriteit uit die rechtstreeks uit de hemel leek te komen. Het hof aanbad hem, Europa vreesde hem, en hij wist precies hoe hij die aanbidding en die angst kon gebruiken om een ongekende macht op te bouwen. De eerste jaren van zijn persoonlijke regering werden gekenmerkt door een bijna duivelse politieke genialiteit. Lodewijk begreep dat om de absolute macht te behouden, het niet voldoende was om gewoon te regeren, het was nodig om te vernederen, te onderwerpen en elke potentiële weerstand psychologisch te breken. En zo ontstond het systeem van Versailles, een machine van menselijke degradatie vermomd als koninklijk protocol. Het proces begon subtiel. In festienhafte season voerde Lodewijk wat hij het privilege van de koninklijke intimiteit noemde in, waarbij alleen de hoogst geplaatste edelen aanwezig mochten zijn tijdens zijn meest intieme momenten. Aanvankelijk leek dit een eer, immers welke grotere onderscheiding kon er zijn dan dicht bij de koning te zijn tijdens zijn basisbehoeften. Hertogen en markiezen vochten hevig om het recht om het overhemd van de koning vast te houden, terwijl hij zich aankleedde, om hem het wasbekken aan te reiken, om aanwezig te zijn wanneer hij zijn fysiologische behoeften verlichtte. Maar Lodewijk had een giftige zaadje geplant. Geleidelijk aan jaar na jaar werden deze privileges specifieker, vernederender, meer degraderend. In festienhafte cyclus volgens de verslagen van de Venetiaanse ambassadeur Alvise Sagredo voerde de koning de ceremonie van het lever in, waarbij de edelen niet alleen aanwezig moesten zijn, terwijl hij defyceerde, maar ook moesten laten zien dat ze vereerd waren, om de lucht rond de koninklijke sanitaire troon in te ademen. Sagredo schreef in zijn gecodeerde brieven aan de doge, zijn majesteit observeert nauwlettend de gezichtsuitdrukkingen van elke aanwezige edelman, degenen die enig teken van afkeer tonen, worden onmiddellijk verbannen van het hof en hun land wordt geconfiskeerd. Degenen die blijven, hebben geleerd te glimlachen, terwijl ze de meest walgelijke geuren inademen, alsof het heilige wierook is. De transformatie van de Franse adel van trotse aristocraten in onderdanige dienaren gebeurde niet van de ene op de andere dag. Het was een berekend, nauwgezet proces, bijna wetenschappelijk in zijn vreedheid. Lodewijk XIV
bestudeerde elk van zijn hovelingen als een anatoom en lijk bestudeerd hun zwakheden, hun angsten, hun diepste verlangens identificeerde. En vervolgens exploiteerde hij deze kwetsbaarheden met de precisie van een chirurg en de vreedheid van een folteraar. De hertog van La Rochefoucauld, een van de eersten die volledig werd onderworpen door het koninklijke systeem, beschreef in zijn geheime memoires hoe de degradatie verslavend werd. Eerst vroeg zijn majesteit ons om aanwezig te zijn tijdens zijn ochtendtoilet. Daarna om zijn ondergoed vast te houden terwijl hij het aantrok, vervolgens om het parfum te ruiken dat hij op zijn intieme delen aanbracht, en toen hij ons uiteindelijk vroeg om aan zijn gebruikte ondergoed te ruiken, alsof het kostbaarste van de reliquieën was, ontdekten we dat we niet langer nee konden zeggen. De macht van de koning was onze druk geworden, en elke vernedering leek een kleine prijs om te betalen voor een dosis van die druk, maar de fysieke vernederingen waren slechts het begin. Lodewijk XIV had ontdekt dat de meest effectieve psychologische controle kwam door de schending van de meest heilige huwelijksbanden. In 1515 begon wat moderne historici het jus primae noctis royale noemen, het impliciete recht van de koning om de vrouwen van zijn hovelingen seksueel te bezitten. Het eerste gedocumenteerde slachtoffer was de markiezin van Montmorency, de vrouw van de minister van Financiën. Volgens de onderschepte brieven van de markiezin zelf aan haar zus, ontdekt in de archieven van de Bastille in 1518, riep de koning haar op voor een privé-audiëntie in zijn vertrekken. Toen ze aankwam, vond ze haar eigen man naast het koninklijke bed staan, met neergeslagen ogen en trillende handen. Zijn majesteit deelde mij mee, schreef ze, dat het een eer voor onze familie zou zijn, als ik mijn loyaliteit aan de kroon op een zeer specifieke manier zou tonen. Mijn man bleef daar stilstaan, terwijl de koning mij langzaam uitkleedde, genietend van elk moment van onze vernedering, en toen alles voorbij was, beval zijn majesteit mijn man om zijn voeten te kussen als dank dat hij onze unie had vereerd. Het systeem breidde zich snel uit. In 1550 waren vrijwel alle echtgenotes van de belangrijkste ministers en hertogen van Frankrijk het loyaliteitsritueel in de koninklijke vertrekken ondergaan. En het meest verontrustende was dat dit altijd gebeurde in aanwezigheid van hun echtgenoten, die niet alleen zwijgend toekijken, maar verplicht waren om hun dankbaarheid te tonen voor de eer die hun vrouwen te beurt viel. De Engelse ambassadeur Ralph Montagu rapporteerde in zijn geheime verslagen aan koning Karel C. en scène die hij in 1550 had meegemaakt. Ik betrad de vertrekken van Hare Majesteit de allerchristelijkste voor een diplomatieke audiëntie en trof de hertog van Beauvilliers aan, knielend naast het koninklijke bed, waar zijn eigen vrouw door de koning bezeten werd. Hare Majesteit onderbrak het gebeuren zelfs niet om mij te ontvangen, het ging gewoon door, terwijl we de voorwaarden van het handelsverdrag tussen onze landen bespraken. De hertog bleef tijdens de hele onderhandeling knielen, en toen alles afgelopen was, kuste hij de handen van de koning en bedankte hem voor de zegen die zijn familie ten deel was gevallen. De vernedering bereikte zijn hoogtepunt tussen 1551 in periode die Franse historici discreet de donkere jaren van Versailles noemen. Gedurende die 15 jaar installeerde Lodewijk XIV reeds op leeftijd, maar nog steeds geobsedeerd door absolute controle, wat hij koninklijke reinigingsceremonies noemde. Deze ceremonies vonden elke ochtend plaats, nadat de koning zijn fysiologische behoeften had gestild. Het ritueel was altijd hetzelfde, in schokkende details, gedocumenteerd door Saint-Simon zelf. Hare Majesteit zat op zijn troontoilet. In met hout en fluweel versierde stoel, met een hat in de zitting, in het midden van zijn privévertrekken geplaatst. De ministers en hertogen, die voor die dag waren uitgekozen, werden opgeroepen en moesten rechtop staan, in een halve cirkel,
op een specifieke afstand, dicht genoeg om de geur ondraaglijk te vinden, ver genoeg om elke gezichtsuitdrukking van de koning te kunnen observeren. Tijdens het gebeuren moesten ze oogcontact houden met Hare Majesteit, en toen hij klaar was, waren ze verplicht om dichterbij te komen en diep in te ademen, alsof ze de meest geurige rozen uit de tuinen van Versailles roken. En als u zich afvraagt hoe een koning zo'n extreem niveau van controle over de machtigste adel van Europa kon bereiken, moet u begrijpen dat dit verhaal geheimen onthult over absolute macht, die nog steeds van invloed zijn op hoe leiders hele bevolkingsgroepen controleren. Abonneer u nu op het kanaal en activeer het belletje, want in de komende weken duiken we nog dieper in de psychologische methoden die dictators en autoritaire leiders door de geschiedenis heen hebben gebruikt om de menselijke weerstand te breken, kennis die essentieel is om de huidige wereld te begrijpen en ons te beschermen tegen soortgelijke manipulaties. Maar wat het geheel nog verontrustender maakte, was de reactie van de edelen zelf. Ver van het opstaan tegen deze systematische vernedering, begonnen ze met elkaar te wedijveren om het voorrecht om te worden uitgekozen voor de ceremonies. Graaf Bussy Rabouten schreef in Het is buitengewoon hoe de machtigste mannen van Frankrijk nu wedijveren om het recht om de lichaamskeuren van Hare Majesteit in te ademen, alsof het het heiligste van de sacramenten is. Ik zag hertogen fortuinen aanbieden in steekpenningen, alleen maar om op de ochtendlijst te komen. De vernedering is onze ruilwaarde geworden, onze bron van sociale status. De verklaring voor deze schijnbaar onverklaarbare onderwerping lag in de duivelse genialiteit van het systeem dat door Lodewijk XIV was gecreëerd. De koning had begrepen dat weermacht niet voortkomt uit brute kracht, maar uit het vermogen om mensen hun eigen onderwerping te laten verlangen. Elke vernedering ging vooraf aan schijnbare privileges, het recht om dicht bij de koning te zijn, om te worden beschouwd als een van zijn favorieten, om toegang te hebben tot de geheimen van het hof. En elk verzet werd niet bestraft met fysiek geweld, maar met iets veel ergers, volledige sociale uitsluiting. In 1600 neemt de Marquis de Louvois de fout om te aarzelen tijdens een ochtendceremonie. Volgens de memoires van de hertog de Luynes, toen Hare Majesteit zijn behoeften had gedaan en het traditionele gebaar maakte om de aanwezigen te roepen om dichterbij te komen, bleef Louvois enkele seconden bewegingloos, zijn gezicht vertrokken in een uitdrukking van onwillekeurige afkeer. De koning merkte het onmiddellijk op. Zonder een woord te zeggen, maakte hij een klein knikje met zijn hoofd. De volgende ochtend ontdekte Louvois dat al zijn landerijen waren geconfiskeerd, zijn titels ingetrokken, en dat geen enkele edelman aan het hof het waagde hem nog aan te spreken. Binnen een week was hij van een van de machtigste mannen van Frankrijk veranderd in een compleet paria. De les was door alle aanwezigen geleerd. Vanaf die dag werden de uitdrukkingen van genoegen tijdens de ceremonies steeds overdreven, meer theatraal. De edelen inhaleerden niet alleen de geuren van de koning met berusting, ze kroonden van genoegen, sloten hun ogen in valse extase, fluisterden woorden van dankbaarheid alsof ze in gemeenschap waren met het goddelijke. Maar misschien was het meest verontrustende aspect van dit hele systeem hoe het op natuurlijke wijze samenhing met de huwelijkse overtredingen. De twee praktijken voeden elkaar, waardoor een cyclus van degradatie ontstond, die tegelijkertijd de persoonlijke en familiale waardigheid van de hovelingen vernietigde. Een geheim rapport van kardinaal de Noailles, ontdekt in de Vaticaanse archieven in 1871, beschrijft een bijzonder schokkende ceremonie van 10 Hare Majesteit. Hare Majesteit riep tegelijkertijd de hertog van Beauvilliers en zijn vrouw op naar de koninklijke vertrekken. Eerst voerde hij de gebruikelijke ochtendceremonie uit, met de hertog onder de edelen die verplicht waren zijn lichaamskeuren in te ademen.
Onmiddellijk daarna zonder de hertog te laten vertrekken, beval hij de hertogin zich uit te kleden, terwijl haar man toekijkte. Wat volgde was een demonstratie van macht, die zo absoluut was, dat ik het niet aandurf te beschrijven in detail, maar ik kan zeggen dat de hertog werd gedwongen actief deel te nemen aan zijn eigen huwelijkse vernedering. Wes de neergang van het hof. En 6 en Endai. En Versailles nach de 1710. Gedurende die jaren van systematische vernedering onderging het karakter van Lodewijk XIV zelf een duistere transformatie. De stralende charismatische jonge koning van de eerste jaren was veranderd in een seniele tiran, geobsedeerd door de voortdurende demonstratie van zijn macht over andere mensen. Zijn lichamelijke behoeften, voorheen een privé-kwestie die snel werd afgehandeld, waren uitgegroeid tot uitgewerkte rituelen die uren konden duren. Hij genoot elk moment van ongemak op de gezichten van de hovelingen, elke geforceerde buiging, elke onderdrukte traan van vernedering. De lijfarts, Guy Crestfagon, noteerde in zijn vertrouwelijke medische aantekeningen verontrustende veranderingen in het gedrag van de koning. Zijne majesteit heeft ontwikkeld wat ik alleen maar kan omschrijven als een pathologische fixatie op de ochtendrituelen. Hij verlengt zijn darmactiviteit met opzet, soms meer dan een uur, blijkbaar om het ongemak van de aanwezigen te maximaliseren. Ik heb ook opgemerkt dat hij zichtbaar seksueel genot ervaart tijdens deze ceremonies, zijn ademhaling versnelt, zijn pupillen verwijden zich, en er zijn onmiskenbare fysieke tekenen van opwinding. Het is alsof de vernedering van anderen zijn belangrijkste bron van erotische bevrediging is geworden. Het Hof van Versailles was veranderd in een luxueus gesticht, waar de bewoners wedijverden om te laten zien wie het meeste genoegen kon scheppen in zijn eigen vernedering. Prachtige bals werden onderbroken voor vernederingsceremonies. Diplomatieke onderhandelingen vonden plaats, terwijl ministers koninklijke uitwerpselen inhaleerden. Aristocratische huwelijken werden gelegenheden voor de koning om zijn recht te tonen om elke vrouw in het koninkrijk te bezitten. In N17 bereikte de situatie een punt waarop zelfs buitenlandse waarnemers de geestelijke gezondheid van de hele Franse adel in twijfel begonnen te trekken. De Oostenrijkse ambassadeur, Graaf Lambert, schreef aan keizer Leopold: in het Franse Hof is niet langer een centrum van geciviliseerde politieke macht, maar een theater van perversies, dat elke rationele verklaring tart. Ik heb mannen gezien die legers aanvoerden en provincies bestuurden knielen voor een oude man die ontlastte, alsof het de meest verheven ervaring van hun leven is. Ik heb vrouwen van ministers zien verkrachten voor de ogen van hun echtgenoten, die het niet alleen toestaan, maar ook dankbaarheid tonen voor het voorrecht. Ik kan niet meer onderscheiden of ik een koninklijk hof of een bordeel observeer, gerund door hekken. De fysieke achteruitgang van Lodewijk XIV zelf maakte alles nog grotesker. Op 66-jarige leeftijd, in N17 was de zonnekoning verwijderd van zijn vroegere glorie. Zijn tanden waren volledig verrood, waardoor zijn mond een stinkende geur had die de geuren van zijn lichamelijke behoeften evenaarde. Zijn benen waren bedekt met etterende zweren, die nooit volledig genezen. Zijn vergrote prostaat maakte plassen een lang en pijnlijk proces, vaak vergezeld van gekreun van pijn, dat hij probeerde te verbergen als geluiden van koninklijk genot. Maar juist die fysieke achteruitgang maakte zijn psychologische controle nog indrukwekkender. Hoe afstotelijker hij fysiek werd, hoe meer de hovelingen hun aanbidding voor zijn persoon toonden. Het was alsof de lichamelijke verval van de koning heilig was geworden in de ogen van zijn onderdanen. De markiezin de Maintenon, de geheime vrouw van de koning sinds 1611, biedt in haar privébrieven een angstaanjagend inzicht in de geest van Lodewijk XIV tijdens zijn laatste jaren van absolute macht. Mijn man is geen man meer,
maar een wezen verteerd door de behoefte aan totale dominantie. Hij vertelde me dat het enige dat hem nog echt plezier geeft, is het zien van waardige mensen zich vrijwillig vernederen voor hem. Wanneer ik een hertog zie mijn uitwerpselen inhaleren alsof het parfum is, zei hij, voel ik dat ik de essentie van goddelijke macht aanraak. God moet iets soortgelijks voelen, wanneer hij zijn schepselen ziet vernederen, in gebed. Ik ben doodsbang voor deze gedachten, maar ik durf hem niet tegen te spreken. Het systeem had een dynamiek gecreëerd, waarin zowel de dominator als de gedomineerden afhankelijk waren geworden van de cyclus van vernedering. Lodewijk XIV had de constante onderwerping nodig om zijn gevoel van goddelijke macht te behouden, terwijl de hovelingen verslaafd waren geraakt aan de nabijheid van de koninklijke macht, zelfs als die nabijheid hun fundamentele menselijke waardigheid kostte. In N17 vond het voorval plaats dat Saint-Simon beschreef als het meest schokkende van alle rituelen die ik in Versailles heb meegemaakt. Tijdens een bijzonder uitgewerkte ochtendceremonie beval de koning dat alle aanwezigen, waaronder 3 hertogen, 2 markiezen en de minister van oorlog zelf, rond zijn toilettronen moesten knielen en religieuze hymnen moesten zingen, terwijl hij ontlastte. Te doom dames weerklonk door de koninklijke vertrekken, terwijl de geur van menselijke uitwerpselen de ochtendlucht vulde. En toen de koning klaar was, werd elk van de aanwezigen gedwongen om de koninklijke ring te kussen, die hij zojuist had gebruikt om zichzelf schoon te maken. Saint-Simon schreef, op dat moment, toen ik die mannen observeerde, die ooit trotse strijders, gerespecteerde staatslieden, leiders van mensen waren, knielend in aanbidding voor de lichamelijke afval van een seniele tiran, begreep ik dat ik de dood van de Franse aristocratische ziel had gezien. We waren geen edellieden meer, we waren vrijwillige slaven van onze eigen zwakheden. Maar wat misschien nog angstaanjagender is, is dat dit systeem van dominantie zich niet beperkte tot de koninklijke vertrekken. Het had zich verspreid door de hele sociale structuur van Versailles en hiërarchie van vernedering, creërend, waarin elk niveau de praktijken van het hogere niveau reproduceerde. Hertogen vernederden markiezen vernederden, die graven vernederden, die baronnen vernederden, in een neergaande cascade van menselijke degradatie die de hele Franse adel besmette. De markies de Sauerschen noteerde in zijn dagboek hoe deze besmetting werkte. De hertog van Chartres, na deelgenomen te hebben aan de ochtendceremonies met zijn majesteit, keert terug naar zijn vertrekken en eist dat zijn eigen hovelingen soortgelijke rituelen uitvoeren. Ik zag markiezen gedwongen worden om aan het ondergoed van de hertog te ruiken, vrouwen uitgeleend voor demonstraties van loyaliteit, waardige mannen gereduceerd tot onderdanige lakeien. Het is alsof vernedering een besmettelijke ziekte is die zich door het hele hof verspreidt. De spirituele dood van de Franse adel was voltooid, lang voordat de zonnekoning fysiek stierf. In N17, 5 jaar voor zijn dood, had Lodewijk XIV iets bereikt wat geen enkele tiran in de geschiedenis had bereikt. De elite van zijn land transformeren in vrijwillige medeplichtigen van hun eigen systematische vernedering. Het einde kwam bijna anticlimactisch. Op 1 september 1715 stierf Lodewijk XIV in zijn vertrekken in Versailles, het slachtoffer van een gangreen die zijn linkerbeen verteerde. Maar zelfs op zijn sterfbed bleef zijn psychologische greep intact. Dezelfde edelen die hij tientallen jaren had vernederd bleven aan zijn zijde, in de geur van verrood vlees die van zijn stervende lichaam uitging, en fluisterden woorden van liefde en devotie. Saint-Simon beschreef de laatste momenten, zijn majesteit riep ons allen erbij om ons te naderen tot zijn bed, zelfs met de gangreen die zijn vlees verteerde, zelfs met de geur van de dood die de lucht voelde.
haalden we nog steeds diep adem toen hij ons vroeg, toonden we nog steeds genoegen om in zijn aanwezigheid te zijn. Tot zijn laatste ademtocht bleven we zijn vrijwillige slaven. De dood van de zonnekoning bracht geen onmiddellijke bevrijding voor de Franse adel. Decennia van psychologische conditionering verdwijnen, niet met de laatste adem van een tiran. De rituelen van vernedering hingen door tijdens het bewind van Lodewijk XIV, hoewel minder intens. De Franse aristocratie had niet alleen haar waardigheid verloren, maar ook haar vermogen om haar eigen degradatie te herkennen. Maar misschien was de meest sinistere erfenis van het systeem dat Lodewijk XIV schiep zijn invloed op de volgende generaties. De kinderen en kleinkinderen van de vernederde edelen groeiden op in de overtuiging dat totale onderwerping aan de macht niet alleen normaal, maar wenselijk was. Zij reproduceerden in hun eigen families en domeinen de patronen van dominantie die zij in Versailles hadden geleerd. Lodewijk XIV zelf, de kleinzoon van de zonnekoning, werd in deze omgeving van genormaliseerde degradatie grootgebracht. Zijn eigen seksuele perversies en tyrannische excessen kunnen worden begrepen als directe producten van het systeem dat zijn grootvader had geschapen. De beroemde uitspraak die hem wordt toegeschreven, après moi le déluge, weerspiegelt niet alleen politieke onverschilligheid, maar de mentaliteit van iemand die is opgegroeid met het zien van mensen als objecten die gebruikt en weggegooid kunnen worden. Moderne historici beweren dat de Franse revolutie van 1790 gedeeltelijk een late reactie was op het collectieve trauma dat Lodewijk XIV, de Franse nationale psyche, had toegebracht. Het extreme geweld van de revolutionairen tegen de aristocratie kan worden begrepen als een uitbarsting van woede die zich gedurende decennia van systematische vernedering had opgebouwd. Toen de sansculottes Versailles binnenvielen en het koninklijk gezin dwongen naar Parijs te verhuizen, keerden ze onbewust de rituelen van vernedering om die de Franse hofhouding meer dan 50 jaar hadden gedefinieerd. Toen ze Lodewijk XIV en Marie-Antoinette guillotineerden, worden ze symbolisch niet alleen de nakomelingen van de zonnekoning oud, maar het hele systeem van menselijke degradatie dat hij had geïnstitutionaliseerd. De documenten die tijdens de revolutie in de koninklijke archieven werden ontdekt, onthulden de volledige omvang van het systeem van vernedering dat Lodewijk XIV had gecreëerd. Brieven, dagboeken, geheime rapporten, alles bevestigde dat wat de tijdgenoten in donkere hoekjes hadden gefluisterd, slechts het topje van de ijsberg was, van een structuur van dominantie, die de ziel van het aristocratische Frankrijk volledig had gecorrumpeerd. De revolutionaire journalist Jacques Hebert schreef in 1933, wanneer we deze documenten lezen, begrijpen we eindelijk waarom onze adel zich gedroeg als een klasse van vrijwillige slaven. Gedurende generaties zijn ze systematisch psychologisch gebroken, getraind om genoegen te vinden in hun eigen degradatie. De guillotine snijdt niet alleen hoofden af, ze snijdt de onzichtbare ketenen, door die onze geesten boeiden. Maar misschien komt de meest verontrustende reflectie op de erfenis van Lodewijk XIV, niet van officiële documenten, maar van de privé-herinneringen van degenen die het systeem van binnenuit hebben meegemaakt. De Graaf van Broglie, schrijvend in 1909, een jaar voor de revolutie, biedt een angstaanjagend perspectief op hoe systematische vernedering verslavend kan worden. 50 jaar zijn verstreken sinds ik voor het eerst deelnam aan de ochtendrituelen van zijn majesteit Lodewijk XIV. 50 jaar sinds ik voor het eerst de geuren van zijn lichamelijke afscheidingen inademde, alsof het zoetste parfum was. En ik moet een verschrikkelijke waarheid bekennen, ik mis die momenten. Ik mis het gevoel dicht bij de absolute macht te zijn, zelfs als de prijs mijn menselijke waardigheid was. Het is alsof hij in onze zielen een behoefte aan vernedering heeft geplant, die we nooit volledig hebben kunnen uitroeien. Deze bekentenis onthult misschien de meest sinistere dimensie
van het systeem dat de zonnekoning schiep. Hij vernederde niet alleen een generatie aristocraten, maar veranderde permanent de psychologie van de macht in Frankrijk. Hij schiep een cultuur waarin de nabijheid van macht waardevoller was dan persoonlijke waardigheid, waarin onderwerping werd gezien als een aristocratische deugd, waarin vernedering een vorm van intimiteit met het goddelijke werd. De echo's van dit systeem zijn niet alleen te vinden in het pre-revolutionaire Frankrijk, maar ook in totalitaire regimes door de geschiedenis heen. Het vermogen om mensen hun eigen onderwerping te laten verlangen, om vernedering in privilege te veranderen, om de fundamentele waarden van menselijke waardigheid te corromperen. Deze technieken zijn bestudeerd en gereproduceerd door dictators van de volgende eeuwen. Wat het verhaal van Lodewijk XIV bijzonder angstaanjagend relevant maakt, is hoe het aantoont dat absolute macht geen broedkracht nodig heeft om zichzelf te handhaven. Psychologische controle, wanneer systematisch en slim toegepast, kan veel effectiever zijn dan welk leger dan ook. Het kan niet alleen gedrag veranderen, maar de identiteit van mensen zelf, waardoor ze vrijwillige medeplichtigen worden van hun eigen vernietiging. In het hedendaagse Frankrijk, bijna 3 eeuwen na de dood van de zonnekoning, zijn er nog steeds aristocratische families die het psychologische DNA van dat systeem van vernedering dragen. Er zijn nog steeds sociale rituelen die op een afgezwakte manier de patronen van dominantie weerspiegelen die in Versailles werden gecreëerd. De schaduw van Lodewijk XIV strekt zich veel verder uit dan zijn fysieke dood en besmet generaties met een verstoorde opvatting van wat macht, waardigheid en menselijke waarde betekenen. Misschien is de belangrijkste les van dit duistere verhaal het erkennen dat het menselijke vermogen tot vrijwillige degradatie veel groter is dan we zouden willen toegeven. Dat ogenschijnlijk beschaafde systemen geraffineerde vormen van psychologische marteling kunnen maskeren. Dat de nabijheid van macht een verslavende druk kan zijn, sterker dan welke chemische stof dan ook. En wanneer we kijken naar hedendaagse leiders die absolute onderwerping eisen, die hun ondergeschikten publiekelijk vernederen, die vleierij tot politieke munt maken, zien we niets werkelijk nieuws. We zien moderne echo's van een systeem dat de zonnekoning meer dan 300 jaar geleden perfectioneerde, toen hij de machtigste mannen van Europa liet strijden om het voorrecht zijn ontlasting te ruiken en zijn vrouwen te zien verkrachten. Het verhaal van Lodewijk XIV is in essentie een verhaal over de grenzen van menselijke vernedering en over hoe absolute macht niet alleen degene die hem uitoefent corrumpeert, maar ook degenen die zich eraan onderwerpen. Het is een herinnering aan het feit dat de menselijke waardigheid kwetsbaarder is dan we denken en dat schijnbaar grandioze systemen diepe vormen van barbarisme kunnen verbergen. Toen de laatste lichten in Versailles doofden op de avond van December 715, stierf niet alleen een koning. Een tijdperk stierf waarin systematische vernedering ononderscheidbaar was geworden van beschaving, waarin vernedering tot kunst was verheven, waarin totale onderwerping tot de status van hoogste deugd was verheven. Maar de psychologische littekens die dit systeem achterliet, zouden Frankrijk generaties lang blijven achtervolgen, voor altijd herinnerend dat de prijs van absolute macht altijd met de menselijke ziel wordt betaald.